Staat er aan? Staat er aan? Goeiedag iedereen, welkom bij een gans nieuwe video van Batteraf. Wat gaan we doen vandaag? Ik ga een Q&A houden, dat is Engels voor vraag en antwoord. Ik heb gevraagd om me een paar vragen te stellen en daar ga ik dan antwoord op geven. Daar los van wil ik ook even zeggen dat ik een paar vragen heb uitgekozen op internet. Oh, lastig woord. En zoals ik ook al zag bij de vorige video, heb ik niet van tevoren gekeken wat die vragen zijn. Nou, we gaan beginnen. We beginnen meteen met een vraag die is binnengekomen van Chris. Chris stelt me de vraag: wat is de vraag? Ja Chris, ik denk dat dit de vraag is dan. Moet ik dan nu eigen antwoord op geven, Chris? Doe ik niet zo bij de hand, tot dan gewoon niets, ja. En dan hebben we een vraagje van Cindy. Wat voor een papa zou zich zien of horen als ze een kleine krijgt of hebt? Ik heb nog geen kleine, ik heb wel 2 katten, maar ja, daar kun je een beetje met oefenen. Dat is wel echt leuk, want een van die katten is zo relaxed, die kan ik gewoon zo op de rug pakken en dan met het cupje zo weet ze wel en dan kan ik alvast oefenen. Ik heb er wel al 3 keer laten vallen, maar ja, dat komt gewoon. Ik bedoel, tegen die tijd ben ik alweer een stuk ouder en wijzer. Ik hoop dat ik vooral een hele leuke, grappige pap hoor. Maar ja, dat moet nog blijken. Maar ik ben eigenlijk pas samen met mijn vriendin, met pas bedoel ik 5 maanden. Dus een beetje rustig aan is misschien wel wijsheid. En dan hebben we een vraagje van Mirjam die vraagt: wat verstaat ze onder een originele vraag? Door naar de volgende. Wie sterk is een mier? Nou, nu wil ik even niet mier een mag ik dat zeggen? Weet ik niet. Maar een mier is natuurlijk Nederlands en het Maastrichts hebben we daar een ander woord voor. Al praat ik natuurlijk ook niet altijd Maastrichts, daar wil ik even op inhaken, want ik krijg altijd, of ja altijd, ik krijg van sommigen echt een berichtje, of een persoonlijk berichtje zelfs van: Hey Batteraf, spreekt geen Maastrichts. En dan heb ik gezegd van, dat weet ik. En dat wil ik gewoon niet. Ik wil niet 100% Maastrichts praten. Ik wil praten zoals ik dat wil. En voor mij is het belangrijk dat jij mij verstaat. Verstaat. Voor mij is het belangrijk dat jij mij begrijpt. Met jij bedoel ik iedereen die Limburgs kan verstaan. Dus, weet je wat? We gaan niet meer over het woord mier. Dat is een vraag van Leo trouwens. Wie sterk is een mier? Ja Leo, ik heb begrepen dat ze volgens mij 10 keer hun eigen gewicht kunnen dragen. Al hebben we nooit een mier gezien met 10 andere mieren op zijn rug. Ik zal het eens even opzoeken voordig, want ik denk niet dat ze internet hebt. Wie sterk is een mier? Nee wacht, hoe sterk? Ik zat er maar een beetje neven, maar mieren zijn de sterkste biesjes van de wereld. En ze kunnen zelfs 5000 keer hun eigen gewicht optellen. No. Ik zit me dat zo eens te bedenken, maar als ik mezelf 5000 keer zou moeten optellen, dan kom ik toch wel op zo'n goeie 1000 kilo uit, denk ik. Dat is best veel, Jeff Weide vraagt: wat is die pincode? Dat is eigenlijk best wel een persoonlijke vraag, Jeff. We kunnen natuurlijk ruilen. Als die dingen geeft, dan geef ik die van mij. Ik denk persoonlijk niet dat ze heel veel aan mij hebt. Tenminste niet aan mijn pincode, want ja, cent is toch wel een dingetje. Maar als ze hem heel geren wel, dan heb ik altijd het heel erg originele antwoord. Het is 4 keer 0, maar ik zeg niet in welke volgorde. Ik denk dat zich meer cent hebt als mij.
Want ja, ik bedoel, ik ben geen kapper en ja, ik heb geen tweebaan, just wie dich, toch? Jeff, ik wil even zeggen bedankt voor die vraag en ik hou van je, dat weet ze. Gewoon door naar Monique, die stelt mij de vraag: heb je wel eens een groepie achter je aan gehad? Het is best wel grappig dat ze seks, want ik ging me just omkleden en ik deed mijn kas open en toen, ja, toen zat er toch een in. En dat kun ik wel dik zoveel. Zo nu en dan vind ik wel eens iemand in de kas of onder het bed. En ja, het is echt heel raar om te zien wat iemand deed voor in die leven te komen, wat iemand over heeft. Het is echt, soms is het gewoon echt akelig. Dan ga ik gewoon even naar de wc, s'nachts, en dan deed ze de deur open, en wat zie ze dan? De wc. Ik ga eens even weer naar de volgende vraag. Romy stelt mij de vraag: liever kaal of geen wenkbrauwen hebben? Oh, dat is de vraag. Liever kaal of geen wenkbrauwen hebben? Ik denk dat ik voor liever kaal gaan, want er staat niet bij hoe ik kaal moet zien. En dan denk ik dat ik hetgene wat ik dan kaal wel hebben, dat is ja. Nettie stelt mij de vraag: wat zou Stig doen met een miljoen? En er staat ook bij, dat moest mij niet vergeten. Ik weet niet wat dat met hem te maken heeft, Nettie, dat ik dich niet moet vergeten en wat ik zou moeten doen met een miljoen. Maar ik denk dat ik denk dat het misschien wel leuk is om Madonna voor een half uur te boeken of zo. Volgende vraag is van Claire. Claire stelt mij de vraag: wat zou ze het eerste gaan doen als ze voor 100% weet dat het lukt? Dat vind ik nog eens een schoen vraag, Claire. Dankjewel. Dankjewel. Eindelijk eens een vraag waarvan ik zeg van, nou, hij moet ik even goed bij nadenken. Wat zou ik gaan doen? Wat zou ik dan als eerste doen? Ik denk dat ik heb best wel een heftig antwoord, denk ik. Maar het is ook best wel een serieus antwoord. Een medicijn ontwikkelen tegen kanker. En dan wel natuurlijk dat het medicijn werkt. Hè. Ik verwacht natuurlijk dat ik constant niet serieus ben, maar dat is mijn probleem. Ook wel eens extra. Als ik dan serieus ben, dan geloof ik aan mij. Ja, best wel heftig eigenlijk. We gaan even om het luchtig te houden naar een paar andere vraagjes die ik gevonden heb op het internet. Dit zijn geen vragen die mij gesteld zijn geworden, maar er stond bij leuke vragen om te stellen. Dus ik dacht van, als het leuk is, dan gaan we toch maar eens even kijken of dat ook zo is. Nu, één ding dat lui waarschijnlijk nog niet wisten van dich. Ik heb dus gevraagd aan u allemaal of je ook wist dat ik te boeken ben met een Engels repertoire. En grappig genoeg wist de helft dat niet. Ik denk niet dat iedereen het weet, maar ik denk wel heel veel lui. Maar ja, ik kom er toch maar gewoon voor uit. Ik woon in IJsden. En ik zeg wel van ik kom er voor uit, maar echt, ik meen het, IJsden is de shit. Het is echt het kleine Maastricht. En ik heb bij om de hoek heb ik gewoon de Lidl. En een vijvertje. En een kerk. En een paar cafés. Het is zo heerlijk. En als ik daar nog ga loop, dan kom ik de shopjes tegen. Dus het is, ja. En ik heb wel eens ieder gezegd, uiteindelijk zien we allemaal lui. Nee, dat heb ik niet gezegd. Ik heb gezegd, uiteindelijk zien het ook maar lui die hier wonen. Dat klinkt misschien een beetje raar, maar dat is wel zo, denk ik. Wat is het beste feestje dat ze ooit hebt bijgewoond? Als ik moet zeggen, het beste feestje van mezelf, dan denk ik toch wel dat ik gewoon voor vorig jaar, toen ik jarig was, in het Stadspark, toen ik een briefje had geschikt, dat ik jarig was en een concert zou houden in het Stadspark. En uiteindelijk waren daar zo tegen de, of rond de 100 lui. Dat vond ik toch wel erg chic, moet ik zeggen. Of ik dat dit jaar weer ga doen, want ik weet dat lui dat gaan vragen, dat weet ik niet. Het beste feestje van iemand anders. Ik vind eigenlijk alles wel goed, zolang je maar niet in een kring hoeft te zitten met een stuk vlooi.
en hoeft te vertellen over negatieve dingen of zo. Of over andere lui. Want je kent het wel, hè? Je kent het wel, hè? De weer zo uitgenodigd, je komt ze binnen, de zus altijd die stoel stond opgesteld in een soort kringvorm. En dan gaat ze zitten en dan voordat ze zit, krijgt ze al de vraag van... Maar wat ze drinken, wat ze vervlooien. En dan gaat ze zitten en dan zie ze de lui die ze, ja, tenminste in mijn geval al lang niet meer gezien, hups, en dan gaat ze vertellen. En wat valt me dan op? Het is niets. Het is, ja, nu moet ik niet overdreven, maar het is zelden overgaand positiefs of zo. Ik weet niet wat het is. Tot ik dan zo gevraagd werd van, en wie is het? Dus ik zo van, ja, goed, super, super, leuk, ja. En dan verwacht ze eigenlijk dat iemand gaat doorvragen, maar ja, uit fatsoen zeg ik dan, en wie is met dich? Ja, en dan komt het, hè. En dan zit ze vervolgens 1,5 uur tot 2 uur tot 3 uur te luisteren naar een verhaal van iemand, waarvan ze eigenlijk denkt van, je moet de hond nog goed laten. Terwijl dat ze geen hond hebt. Wie kent dat? Wie klinkt dit bekend in de oren? Laat het me even weten, ik ben benieuwd. En dan wil ik het gewoon houden bij de laatste vraag. Op welke beroemdheid lijken zich volgens sommigen? Het is best wel dik zover gekomen tot iemand ziet van... Die Gups toch een beetje gaat weg van André Hazes junior. Ik vind dat dus totaal niet. Dat vind ik wel grappig als iemand dat ziet. Of dat iemand ziet van, ja, ergens op zich wel gaat weg van Justin Bieber. Dan heb je zo gaat van, ja, sommige lui hebben weet je wel. Ik zou wel eens van u eigenlijk willen weten, op welke beroemdheid liek ik volgens u. Is dat een goede zin? Geen idee. Maar je weet wat ik bedoel. Goed, dan wil ik het hierbij gewoon afsluiten. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Ik vond het tenminste wel leuk om te doen. Heb zich nog een vraag voor de volgende vraag en antwoord video? Laat het me dan weten in een reactie hieronder. Dan zal ik die vraag en de naam oplezen de volgende keer als ik weer zo'n video ga maken. Voor de rest een hele fijne stofwisseling iedereen en dan zeg ik tot de volgende.